Ik had eerst stoppels, nu heb ik al een insane baard. Je bent aan het verhongeren, oh shit. What the fuck are you? Moet je niet gelijk zo boos doen? Oh! Oh, ho, ho, ho! Van Kicks Games, jullie weer kijken naar een gloednieuwe video en een gloednieuwe serie. Jullie kijken hier naar Ark the Scorched Earth. Het is hier koud en ik snap niet waarom, want ik heb hier gewoon een fakkel vast. Ik sta hier bij het vuur, maar waarschijnlijk omdat het regent heb ik het ijs en ijskoud. En dat zorgt er ook voor dat mijn health gewoon naar beneden loopt. En dat is niet oké. Dat moeten we even fixen. Jullie zien hier een heel stenen huisje al op houten vlonders met een thatch door. Het is super mooi en jullie zien daar ook iemand liggen. Jullie denken waarschijnlijk, hoe kan dit er allemaal al staan, Kevin? Dit is aflevering 1, hè? Dat komt omdat ik al een aflevering met Marnik heb opgenomen. Helaas moest hij streamen en had ik wat opnamestruggles. Dus vandaar dat ik vandaag wel alleen ben. Vanaf volgende week proberen we wel wat afleveringen samen op te nemen. Als jullie dat gemist hebben, kunnen jullie op Marnik, oftewel een GameStad, kijken. Marnik zijn kanaal, oftewel een GameStad. En daar hebben we aflevering 1 opgenomen. Dan zie je hoe we dit prachtige huisje met samenwerking hebben neergezet. Ook als ik binnen sta, het helpt gewoon allemaal niet. Want we hebben geen dak. Dus er blijft gewoon regen op ons neervallen. Marnik is al onderkoeld, zien jullie dat? Oh my god. Hij is al helemaal onderkoeld. Hij ligt hier dood te zijn. Kom, we brengen hem even in veiligheid, jongens. We brengen Marnik even in veiligheid. Vindt hij vast niet erg. We moeten eigenlijk even zorgen dat er een dak komt. Dat is het plan van aanpak van vandaag. Ik weet ook niet waarom, maar mijn baard groeit als een malle. Ik had eerst stoppels. Nu heb ik al een insane baard. Je bent aan het verhongeren. Oh shit. Jongens, het gaat allemaal zo snel. We hebben gelukkig een overvloed aan besjes. Die eten we even. Als het goed is, krijgen we het alweer lekker warm. Want de zon schijnt. En ja, precies. Goed, even kijken. Een houten of een stenen plafond. Daar waren we voor aan het zoeken. Het houten plafond. Daar hebben we hout, riet en vezels voor nodig. En hebben we dat hierin zitten? Vezels wel, maar hout? Nee, hout hebben we niet. Dus we moeten eventjes hout gaan fixen. Kunnen jullie gelijk zien waar wij wonen? Want moet je eens even kijken, jongens. We hebben hier wel een mooie omgeving, hoor. Ik zie spikes, ik zie bomen. We zitten bij het water. Dat is best bijzonder bij Scorched Earth. En het kampvuur mag wel uit. Dankjewel. Boompjes, boompjes, boompjes. Wow, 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 wow. What the fuck are you, man? Are you a nice bug? Yes, a nice little bug? Oh, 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 oh. Moet je kijken, jongens. Je slaat één keer, je hebt 75 riet en 9 hout. Het gaat als een tierenlier hier. What the fuck are you, man? What the fuck are you? Moet je niet gelijk zo boos doen. Oké, eens heel even kijken. We hadden hier vezels in onze kast liggen. Die pakken we er even uit. Want dan kunnen wij een plafond maken. En sterker nog, we kunnen er 2 maken. En die gaan we dus eventjes hierboven hangen. Kijk eens aan. Nou, nog eentje. En als we dan hier staan, dan staan we droog en dan bevriezen we niet meer als het goed is. Maar we willen natuurlijk wel even het dak helemaal afmaken, denk ik, hè, jongens. Dus zullen we dat dan heel even fixen? Dan zie ik jullie daarna weer, als we genoeg hout hebben verzameld. Oké? Okay. Nee, OCD! Kijk naar die balken! Dit kan toch niet? Oh my god. Hello darkness, my old friend. Daar zijn we weer, dames en heren. Ik ben heel even in het water, want ik ben een beetje onderkoeld en daardoor was ik bijna dood. Maar ik leef weer. Maar kijk eens, je kan hier gewoon zwemmen. We hebben gewoon een privé zwembad met goudvisjes erin. Ze lijken een beetje boos, maar ze zijn eigenlijk heel lief. Ze doen echt geen vlieg kwaad. Tenminste, dat denk ik. Dat is precies wat Freek Vonk zei voordat hij gebeten werd. Met ons pijl en boog die parasaurus daar naar beneden halen. Daar kunnen we namelijk heel wat huiden van halen. En dat hebben we nog nodig. Huiden is iets wat we nog missen. Maar het is in ieder geval gelukt om het dak te maken. Wow, waarom heb ik de deur open laten staan? Er kan zo een dino naar binnen rennen, jongens. Ah. Ik weet niet waarom, maar het is super warm in het huisje. We moeten echt airconditioning fixen, want het is echt niet normaal. Zie je? Je bent oververhit, direct. Maar het is in ieder geval overdekt, dus als het regent raken we niet meer onderkoeld. Nou is het weer oververhit. Maar goed, we hebben gelukkig dus ons privé zwembad. Ik koel eventjes af. Ik zorg even dat mijn health hoog is. En dan gaan we daar die parasaurus uit de lucht knallen. Dat is het doel voor vandaag in ieder geval.
En wie weet... Nee, we kunnen hem niet temmen, want we hebben zijn huiden nodig. Dat is natuurlijk wel het dingetje. Oké, in ieder geval, let's go. Nou, volgens mij is het allemaal wel een beetje oké. Ik zie dat mijn health weer bijna vol is. En ik ben er wel klaar voor. Oké, we hebben 24 pijlen. Dat moet toch lukken? Wat is deze? Wij gaan die Parasaurus uit de lucht knallen. Dus wij gaan naar de overkant van het water. En wie weet komt hij dan wel gewoon naar beneden. We gaan eens even kijken of het lukt. Let's go. Dit is toch de perfecte plek om te schieten. Hè? Let op. Oh! Oh, ho, ho, ho. Ik denk met de hakbijl te slaan. Here we go. Wow. Wow. Kijk hoeveel huiden. En hoeveel vlees. Oh my god. Oh my god. Oké, we hoeven niet heel veel dino's te killen om de rest van ons leven te kunnen eten. Dat is ook goed om te weten. Waarom is hij zo rood? Staat er iets in de fik of zo? Je bent oververhit. Nee, het zal weer eens niet. Oké, daar gaan we. We gaan even kijken wat ik ervan kan maken. Ik voel me wel een beetje een kabouter op dit moment. Maar we hebben onze leren armor aan. Ik moet wederom gaan zwemmen omdat het zo warm is hier zo in mijn huisje. Dus we gaan gewoon even relaxed zwemmen. Het lijken ook steeds meer visjes te worden. Als het maar bij visjes blijft. Want zodra het haaien worden, vind ik het eng worden. Maar visjes is oké. Wow! Wat is dat? Wat hebben we hier, jongens? Eens even kijken. Je hebt het heet. Zoek een plek om af te koelen. Ja, ik ben toch in het water, jongens. Wat is dit? Is dit een level voor mij? Vrij is level 70. Welk level zijn we? We zijn level 41. Ja, dit is snel gegaan, jongens. We levelen als een speer hier zo. En dan gaan we even onze slaapzak neerleggen hier zo. Een slaapzak. Here we go. Gebruik voorwerp. Ik deed toch gebruik voorwerp, of niet? Maar waar kan ik hem plaatsen? Zo hoog? Nee joh, ik wil hem niet zo hoog. Ik wil hem op de grond. Want dus word ik zenuwachtig. Oh shit, ik heb vies eten gegeten. Oh, nee, daar daalt mijn gezondheid van. Shit. Ga in het water staan. Koel af, alsjeblieft. Kijk dan naar deze kabouter, jongen. We zijn toch een kabouter? Kabouter Kevin. Het klinkt wel catchy op zich. Kabouter Kevin. Nou, ik zie onze gezondheid wel omhoog gaan, maar het gaat niet heel hard of zo, jongens. Oh, we hebben wel weer even lekker gescheten. Dat is wel fijn. Ik vind jou echt giga goed. Als je zelf je gordel om doet. Achterbank. Ja, daar. Kunnen we geen airconditioning bouwen in ons huisje? Het zou wel helpen op zich. Slaapzak? Slaapzak? Kom naar beneden, slaapzak. Oh, jongens. Het werkt niet. Ik moet de hele dag hier in het water blijven liggen, of wat? Goed, ik zorg wel even dat ik niet meer afgekoeld ben. Ik ben zo terug. Nou, mijn health zit weer ongeveer op de helft. Maar ik kan serieus 1 minuut buiten het water blijven. En dan ga ik alweer dood. Dus het schiet niet op, eigenlijk. Wat ik wel heb gedaan... Ik kon hem binnen niet leggen, dus ik heb de slaapzak maar even hier gelegd. Dat zorgt er in ieder geval voor dat als ik doodga, ik wel weer terug hier kan spannen. En dan moeten we maar kijken of ik hem straks wel in het huisje kan krijgen. Maar voor nu werkt het gewoon niet. Oh, ik heb weer even gescheten. Zullen we dat even tegen Marnik aan gooien? Marnik, hier. Zo, alsjeblieft. We hebben in ieder geval een dak gemaakt. Ik heb leren armor. Volgende keer ga ik met Marnik op pad. En ik denk dat het gewoon noodzaak is dat wij zo snel mogelijk sterk genoeg zijn om te overleven. Ik heb de baard van de goden. Hij wordt ook iedere keer langer als ik kijk. We zijn echt een kabouter, kabouter Kevin. Mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Hopelijk zien jullie blij dat Ark terug is. Ik namelijk wel. Hij begint alweer te zuchten en te steunen. Omdat je ziet de helft gewoon keihard omlaag denderen. Ik moet snel afsluiten. Mensen, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot de volgende keer. Check de aflevering op Ungamestad natuurlijk ook. En dan zie ik jullie later. Zoals altijd vanaf hier. Ciao.